Een kleine maand nadat de rook van de liedjesfinale is opgetrokken, doken de 5 winnaars de studio in. Bij Marathon Music werden de zangpartijen van de nieuwe Pielhaas CD opgenomen. Naast de gevestigde orde als Neven N en Lisanne Arts werden ook de debutanten Kies met Kruut en Gen 4 en uiteraard de winnaars Stef en Tamara Konings in Ulestraten verwacht. Voor debutant Joey van der Sterre van Gen 4 was het een hele ervaring. We hebben eerst 3 jaar meegedaan met andere nummers en helaas niet geworden. Gen 4, toch wel als vierde op de CD dit jaar. Ja, ik vond het persoonlijk best wel spannend. Ik denk, vorig jaar hebben we een liedje opgenomen ergens anders in Limburg in de studio. En ik had er heel veel verwachtingen van. Die werden niet allemaal waargemaakt, maar het was een hele gezellige dag. En samen met alle andere artiesten een leuke middag. Lisanne Arts belandde op de 3e plek. Net als Manuel van Neven N en Joey is zij zeer te spreken over het eindresultaat. Ja, ik vind het keimooi geworden. Echt keimooi. En trouwens de rest ook allemaal. Ja. Hoe zit het bij jou, Manuel? Ook tevreden? Ja, ik ben dik tevreden. Ja. Het is iets heel anders geworden dan dat we gewend zijn. Ik denk dat er nog een mooi sausje overheen komt met Milestone en dat het dan wel iets heel gaafs gaat worden. Ja, dat denk ik wel. Wij waren wel echt zeer tevreden. We zijn benieuwd hoe ze dadelijk, als het eindresultaat wat dat geworden is, maar ik heb er goede moed in. Het is een nummer met een stukje funk invalshoek erin, heel veel rap. De coupletten die worden gerapt en de refreinen die gaan echt op een carnavaleske manier worden die gezongen. En jullie hebben ook weer een knalnummer. Ja, dat moet nog gaan blijken, maar dat is wel de bedoeling, ja. Ik hoop dat we de tent mee op de kop gaan zetten. Het is, de jeugd zal er heel blij mee zijn, maar ik denk iedere vastelovensvierder denkt dat er wel van kan genieten. Dat hoop ik tenminste wel. Voor Manuel en Lisanne zijn de cd-opnames al bijna een reunie te noemen. Ja, dat is wel een heel leuk terugkerend feest. Dat is wel altijd gezellig, hè? Het is wel super gezellig. We hebben altijd heel veel schik. Maar ik vind het erg leuk om te doen, dus daarom doe ik ook ieder jaar nog met. Ja. En ondanks alle ervaring zijn de zenuwen toch altijd aanwezig bij het betreden van de studio's. Ja, die blijven. Ja, zenuwen die zijn er altijd, maar dat is gezonde spanning, zeggen we dan altijd, hè? En bij jou zeker, hè? Iedere keer weer. Wat ik ook ga doen, is er wel echt steeds weer dit ook. Op zondag 13 november verschijnt tijdens de Hazenpijper de nieuwe vastelovens CD.